Goedemorgen. Wij hier een jonge plakje voor Arnold betocht. Nou, dat zit die even heen leiden nou direct. Ja, dat is een goede zaak. Ja, Ik ruk de busje even. luister eens even. Dan moest er op, dan moest er op denken, dan krijg je wel een gastenlader wijden, maar dan kun je wel even stilhouden. Het is een mooi dagje vandaag. Mooi dagje vandaag, ja. Ja, daar gaan we voor. Dit is Piet Klompmaker in Topfarm. Een markante merkmaster deed je als standhouder net omheen kennen. Ik heb zien leeste juiste merken. De merkenmaster die zorgt er in de eerste plek voor dat het spul al een beetje netjes komt te staan. En dat is vooral in het smelle paard in het smelle deel van de middenstruit is dat een heel gegriebeld als moos om iedereen een beetje op zijn plak te krijgen. En nou, als dat slag is, dan heb je daar een goed gevoel over. Maar waar houdt Takomier alles in de gaten? De keerpleu had er nooit over, want mogelijk wordt Klompmaker opvolgen door een commercieel merkbureau. Het zou wel eens de verskraling van de juiste merken te kennen. Op een gegeven moment dan zetten ze er van alles op en dan is er minder scherpe controle. Dan wordt er net, vaak net meer nation van, nou saffelen me klein, saffelen me dit. En dan gaat hup, alles er maar op. Voor mij de 25e keer en de laatste keer, hè? En de laatste keer? En de laatste keer. Nou, dat zou ik niet leuk vinden dat de laatste keer Het is is de dat je het laatste juiste... keer. Het is overal een beetje een recessie. En als je dan aan een bureau uitbesteedt en er zit een winstbejag bij van dat bureau, dan krijg je dat die plaatsen veel duurder gaan worden. Wat gebeurt er dan? Dan haken kooplieden af, dan wordt de markt kleiner en dan hou je geleidelijk aan geen markt dus over. Dames en heren, ik zie hier een hele grote groep mensen voor me staan. En ik kan slechts enkelen, en dat zijn ook echt enkelen, die kunnen nog een plekje krijgen. En u hebt goed begrepen dat over de plaats die ik u toewijs geen discussie is, hè? Dat is nummer 93B. En dat is hier vlakbij, hiernaast. De gemeente zal in Kwarten een besluit nemen over de opvolging van Klompmaker. Die hoe dan ook waarom komt op de juiste merken. Ik ben een echt merkenmees. Ik kom op haast alle merken in het noorden van Nederland, zou ik maar zeggen, want dat vind ik machtig mooi. Dus ik contact hem hier, ik op juiste merken, maar dan op Sierenhoormoos. En dan heb ik dan een mooie dijf van een zijlijn houden, om het zo maar te zeggen.